Goedenavond, het is zondag 27 juli. U kijkt naar Omroep Zeeland. Dit is het nieuws in Zeeland van vandaag. Lekker geur van de benzine, hè? Nico Bekkers uit Kolijnsplaat is dol op bromfietsen. En hij is zeker niet de enige in onze provincie. Het vervoersmiddel is en blijft ongekend populair. Noord-Beveland is zelfs de bromfiets-hotspot van Zeeland, blijkt uit cijfers. En daar draagt Nico met zijn hobby een aardig steentje aan bij. Ik had er al 50 Solex in het museum staan. En op het dorp, ik denk dat hier op het dorp al iets van mensen een 50 Solex ook ongeveer hebben. Andere mensen. En daardoor komt ook dat de kenteken omhoog gaat. En we hebben ook hier op het dorp heel veel brommerliefhebbers. Deze bak bromfiets is zijn paradepaardje. Hij is ooit van een melkboer geweest. Nico trekt er veel bekijks mee in het dorp. Ik gebruik hem vrijdags heel veel voor naar de visboer te rijden. En dan ga ik een visje eten. En als ik terugkom, stop ik bij Café Juliana en zet ik voor het café neer. En dan heb ik heel veel bekijks. Heel veel mensen ook erop willen gaan zitten. Ja, maar dat mag toch wel? Ik zeg, meneer, ik ga ook niet in uw dure auto zitten, dus u ook niet op mijn bakfiets. Tot hoe lang blijft u nog rijden? Zolang als mijn lichaam het kan doen, blijf ik rijden. Ik wil wel dat hele mooie Zeeland met mijn brommetje of met mijn Solexje kunnen bezichtigen. Op het badstrand in Vlissingen werd gepeddeld, gekanoot en geploeterd. Ruim 80 reddingswerkers deden mee aan het lifesaving event Flushing. Een ware sport, maar wat is dat nou eigenlijk? Qua sport is het gewoon zo snel mogelijk mensen uit het water redden. Maar dan in een sportvorm, gewoon zo snel mogelijk. Juist, en net als bij atletiek kent lifesaving meerdere onderdelen. De sport is overgewaaid vanuit Australië en wordt in Europa steeds populairder. Sterker nog, over een paar jaar is het misschien zelfs een Olympische discipline. Klopt, ja. Ze willen het in 2032 in de Olympische Spelen doen. Dan ga jij meedoen? Ik hoop het wel. Maak kennis met de 15-jarige Flo Stanford uit Vlissingen. Onthoud die naam, want wie weet, ze is in ieder geval goed op weg en was druk in de weer vandaag. Ik heb de 90 meter sprint gedaan, de sprint relay, surfrace en de boardrace. Gewonnen? Ja, bij de relay hebben we gewonnen. Dit was de derde editie van het lifesaving event in Vlissingen. De deelnemers kwamen uit Nederland, Duitsland en België. Ja, ik vind het ook leuk dat we eigenlijk tegen elkaar bezig zijn, maar ik heb toch het gevoel dat we ook wel samenwerken voor een goed doel, om mensen te redden. Voor nu is het inpakken en opmaken voor volgend jaar. Een opvallend gezicht in Breskens. Na 40 jaar staat deze plant plotseling in bloei. Het is een agave Americana. Ineens kwam er een paars-gele pijl uit. Een gekleurde pijl. Ik zeg gewoon, nog had die bloei. Dit is eruit gekomen. De 89-jarige Rina en 91-jarige Gideon kregen de plant ooit cadeau uit Portugal. Mijn vrouw's zuster heeft dat als klein plaatje meegebracht. Dus die staat er zo 42 jaar, denk ik. Als hij bloeit, komt er een metershoge stengel uit de plant met bloemen. In Nederland gebeurt dat bijna nooit. We hebben het zelf ook in Portugal gezien, hoe het geweest was. Maar we hebben nooit gedacht dat het hier zou gebeuren. Maar wij stonden er ook echt van te kijken natuurlijk. Dat meneer zegt, hé, die gaat bloeien. Ja, en dan hadden ze ons gewaarschuwd en dan had hij dood. Ja, want dat is het grote nadeel aan het feit dat de plant bloeit. Dat betekent dat dit uiteindelijk slecht af gaat lopen voor ons. Want op het eind, dan gaat hij dood. Ja, dus eigenlijk is het heel slecht dat hij nu zo mooi is. Ja, maar zo is het ook met ons, hè? Gaat u hem missen? Ja, zeker. Zeker, ja. Het vertrouwde beeld van, dat is ons tuintje. Daar hoort de plant bij. Die hoort bij ons. Zolang hij nog niet dood is, geniet het echtpaar van de bijzondere plant. Ik vind het toch mooi. Ja, dat is een bezienswaardigheid ook voor ons. We gaan nu de vruchtmoes in het glas doen. Profvoetballer Rick van Drongelen heeft sinds kort een eigen drankje. De verdediger uit Axel heeft dat ontwikkeld omdat hij weet dat zijn voetbalcarrière niet eeuwig gaat duren.
Dit is zo op mijn pad gekomen en met de voetbal ben ik toch altijd bezig met een gezonde leefstijl. Dus en daar past juice, dit drankje eigenlijk perfect bij. Goed roeren, goed mixen. IJs erbij. Er zitten geen toegevoegde stoffen in, dus alle suikers die erin zitten zijn puur van de vrucht. 1 schepje fruit. 2 smaken zijn ook nog eens vegan en het is glutenvrij. Dus mensen zijn tegenwoordig heel veel bezig met hun gezondheid, niet alleen voetballers. Dus daarom matchte dit perfect met mij. Munt erbij. Zo probeer ik langzaam mensen enthousiast te maken en die mijn juice graag willen uitproberen. En ja, dat lukt tot nu toe goed en ik hoop dat ik zo door kan gaan en ja, op een gegeven moment door heel Zeeland, Nederland, wie weet, mijn eigen gezonde limonade te kunnen verkopen. Klaar is Kees. Het was vandaag een donkere dag en vooral in de ochtend hadden we te maken met regenachtig weer. Maar ook in de middag kwam er veel bewolking voor en hadden we soms te maken met wat zon, maar over het algemeen bewolking en ook af en toe nog een enkele bui. De maximumtemperatuur kwam dan ook wat lager te liggen, rond 21 graden. Vanavond en vannacht blijft het wisselend bewolkt. De minimumtemperaturen komen te liggen tussen 15 en 17 graden en soms valt er nog wat regen. Ook morgen hebben we wisselvallig weer met enkele buien. Ook wel geleidelijk wat vaker de zon in de loop van de middag en dan ook wat minder buien. En het wordt morgen 20 à 21 graden bij een matige westelijke wind. Dinsdag is het dan weer wisselend bewolkt met enkele buien. En ook de dagen daarna is er af en toe nog wel sprake van een enkele bui. We krijgen wel geleidelijk weer iets meer zon en ook wat hogere temperaturen. Woensdag en donderdag wordt het 23 à 24 graden. En tot zover deze korte Zeeland Nu en ook het korte weerbericht van deze zondag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en op onze site en ook op onze social media kanalen. Nog een hele fijne zondagavond en tot morgen.